Jelle was op een feest in een studentenflat toen hij van acht hoog naar beneden sprong. Hij zou onder invloed van druk zijn geweest. Hij overleed ter plekke aan zijn verwondingen. In eerste instantie dacht ik dat het om een kratje bier ging, dat, dat vanuit het raam gegooid werd. Maar toen hoorde ik daar stemmen omheen komen en werd geroepen van hij bloed uit zijn mond en dat er weinig beweging meer in zat. En toen had ik al het eerste idee van dat het helemaal niet goed zat. Jelle Geluk was een bekende in de Nederlandse hiphop scene. Onder de naam Steach strad hij jarenlang op in en rondom Breda. Zo stond hij bijvoorbeeld op poppodium mes in Breda.